Ik hoef het er verder niet over uit te wijden. Het is natuurlijk vreselijk wat er allemaal gaande is. Gelukkig zijn er ook genoeg donatiecampagnes. Heel veel geld opgehaald met Giro 555. Maar ook lokaal zijn er initiatieven. En zo ook in Leiden. Naast mij zit in de studio Anna de Keizer van DIOC Rugbyclub. Welkom in de uitzending, Anna. Ja, klopt. Dankjewel. Vertel, wat heb jij voor actie opgezet? Nou ja, ik ken inderdaad ook dat gevoel van I don't know what to do with myself de laatste tijd. Je wil graag actie ondernemen met wat er gebeurt. Ik ervaarde een soort van machteloosheid. En toen heb ik nagedacht, hoe groot is die impactcirkel van mezelf? Want je kan natuurlijk niet een hele oorlog stoppen. Nee. En goed kijken wat je zelf kan doen. Nou, ik speel rugby bij DIOC. En toen heb ik nagedacht over het feit dat er naast mij vast andere mensen zijn die ook zoiets hebben van, nou, ik wil wel gewoon laten blijken dat ik het hier moeilijk mee heb. Ik wil actie voeren. Ik wil iets kunnen doen. Want ik wist mezelf eigenlijk een soort van geen raad. Ja. En toen heb ik de penningmeester van die ook gecontacteerd. Van, goh, is het niet een goed idee als we in de kassa een knop toevoegen. Een donatieknop voor 50 cent. Zodat als mensen een biertje afrekenen, dat er ook gevraagd aan hen kan worden van, goh, wil je 50 cent doneren aan het Rode Kruis Oekraïne? En dat je op die manier eigenlijk op een kleine wijze naast je biertje ook nog eventjes kort kan actie voeren. En ik merkte dat voor heel veel mensen echt wel prettig was. Dat je gewoon, weet je, plezier maken is eigenlijk soms een beetje gekkig nu. Mm-hmm. En dat je ook op die momenten toch nog eventjes het gevoel hebt van, nou, ik sta daarbij stil, ik doe iets goeds. Dus het is ook een beetje therapeutisch misschien naast actie voeren. Ja, ik denk ook inderdaad niet alleen dat, hè, het geld is natuurlijk altijd welkom daar. Maar het geeft denk ik ook inderdaad mensen een soort gevoel van, solidariteit. Ja. Of kunnen bijdragen, hoe klein het ook is. Precies, ik denk dat het goed is hoe je het zegt. Dat het gaat twee kanten op. We moeten ons goed bezighouden met wat daar gebeurt. Maar ik zie in mijn omgeving ook wel dat het hier ook wel een bepaalde impact heeft op mensen. Weet je, goh, we zijn net alle 2 jaar in lockdown geweest. Ja. En vervolgens belanden we in een oorlog. Dan moeten we ook wel aan onszelf denken in die zin. En ik merk dat eventjes stilstaan bij de ander, dat het ook eigenlijk wel heel erg goed werkt voor mensen en hun eigen welzijn. Ja, even om het goed op een rijtje te krijgen. Dus in de kantine, bij elke transactie die je daar eigenlijk maakt, wordt gevraagd of je dus 50 cent wil doneren. Zo werkt het? Ja, er staat dus een donatieknop van 50 cent. Er hangen blaadjes waarop wordt aangegeven dat kan. Er is eigenlijk heel positief op gereageerd. Er is zo'n de eerste dag, dat was vorige week zaterdag, is er 50 euro opgehaald vanuit de kassa. Dus 50 cent naar 50 euro. Dat zijn dus echt een hoop mensen die zoiets hadden van, ik doneer graag. En toen heeft de voorzitter van die ook gedacht van, nou, dit vind ik zo'n mooi initiatief. Dus die heeft er 1000 euro op gegooid. Ik weet niet precies wat nu de teller is. Maar we hebben ook op Instagram aangegeven van, dit blijven we nog eventjes doen. Ja. En eigenlijk waarom ik hier zit, is omdat ik een oproepje wil doen aan andere sportverenigingen of andere plekken die ook een kassa hebben. Want het hebbende over een druppel op een gigantisch gloeiende plaat, hoe ontzettend vet zou het zijn als meerdere verenigingen zo'n donatieknop in hun kassa doen. Zodat er gewoon nog meer geld naar het Rode Kruis gaat. Ja, ja, daar zeg je het ook al. Het geld gaat naar het Rode Kruis. Ja, klopt. Ja, ja, bewust daarvoor gekozen tussen de verschillende doelen. Nou, er zijn nu enorm veel initiatieven natuurlijk. Maar waar ik zelf erg naar op zoek was, was een organisatie die gewoon groot genoeg is. Die ook al gewoon de infrastructuur daar heeft om echt te weten wat ze met het geld aan moeten. En dat je gewoon het vertrouwen hebt dat het gewoon op de goede plek komt. Ja, je zegt al een oproep voor andere verenigingen, organisaties om dit ook te doen. Wat moeten ze precies doen? Hoe werkt zo'n donatieknop? Nou, dat is goed dat je het zegt, want ik zag mijzelf eerst ook als gewoon een speler op de rugbyclub. Wie ben ik nou om iets te bewerkstelligen op de vereniging? Maar dat ging eigenlijk vrij simpel. Dus wat je doet als je dit interessant vindt en je sport ook ergens of je werkt bij een kroeg, is gewoon naar de persoon die over het geld gaat stappen. Dat is de penningmeester of de kroegeigenaar natuurlijk. En gewoon uitleggen dat je dit
handig initiatief vindt, belangrijk vindt om te doen. En of dat de mogelijkheid is om die knop toe te voegen. Want in principe is het gewoon bij het afrekenen nog een extra, in plaats van een colaatje, wordt daar dus een donatietje wordt daaraan toegevoegd. Ja, eigenlijk gewoon een extra product soort van. Inderdaad, wat je, ja. Wat je eventueel wil afnemen. Ja. Hoe lang gaan jullie dit blijven doen? Heb je daar een idee van? Zolang er behoefte voor is. Nu werkt het gewoon heel goed. Dus ik denk eigenlijk, en ik merk, en ik heb het gevoel dat het nog wel eventjes een tijdje nodig is. Ja. Ja, het is ook maar één miserig knopje in de kassa natuurlijk. Ik denk niet dat er heel snel opeens een aanvoer van andere producten is, waardoor dat knopje snel verdwijnt op de kassa. Ja, ja, dus dat voorlopig kunnen we steun vanuit DIOC en hopelijk ook andere verenigingen verwachten richting Oekraïne. Ja, wat ik al zei, het is ook inderdaad, ook al is het een kleine bijdrage, het feit dat je al iets bijdraagt is denk ik ook belangrijk. Of tenminste, voor mensen dat je dat gevoel hebt, hè? Ja, de machteloosheid een beetje wegnemen. Klopt, ja. Uiteindelijk zijn we gewoon een Leidse gemeenschap. En elk 50 centje, dat is toch wel weer een extra 50 centje op een gigantisch grote berg. Hoe groter we zoiets aanpakken natuurlijk. En dat zie ik met allerlei mooie initiatieven in Leiden, hoor. Je hebt ook die website natuurlijk nu, Leiden Helpt Oekraïne, waarbij alle initiatieven worden gebundeld. Ja, zodra je gaat bundelen, dan maakt het natuurlijk echt uit wat je doet. Ja, nog even als er nu verenigingen zijn die luisteren die denken ik wil wel meedoen. Kunnen ze in contact met jou komen? Of zijn daar mogelijkheden toe om voor vragen of iets dergelijks hierbij? Ja, in principe mogen ze mij contacteren. Ik heb een heel lange werkmail, dus daar ga ik mensen niet mee lastvallen. Dus ik zou het misschien op de website kunnen staan of zo, ze mij kunnen contacteren. Of moet ik nu? Ja, dat denk ik dat wel mogelijk moet zijn via Sleutelstad. Dat ja, dat, precies. Moet kunnen. Anders dan is het gewoon acdekeizer@gmail.com. Ja. Dan schrijf je keizer met EIJ. Dus misschien is het handig dat het ook ergens staat. Gaan we regelen. Goed, komt goed. In ieder geval, dank voor je komst. En ja. Mooi dat je die actie hebt opgezet. En hopelijk veel navolging.